We zijn te gast bij Isaac in Breskes. En Isaac heeft samen met zijn maten een bijzondere hobby. En ze gaan in voorbereiding voor het evenement in Cadzand. En wij gaan even kijken hier in Breskes. Wil je de compressor al aannemen? Isaac, waar zijn we? We zijn in Breskes op de Deltahoek 15. Ja, we zijn niet zomaar in Breskes, want we zijn bij een bijzondere man met een bijzondere hobby. Wij doen aan tractorpooling. Wij rijden in de light modified klasse, de lichte vrije klasse. Dan mag je een tractor bouwen die 2,5 ton weegt. En daar mag je elke motorcombinatie op gebruiken waar jij van denkt dat je het verste mee komt. Dit kun je niet allemaal alleen volgens mij. Nee, dat klopt. Tractorpooling is echt een teamsport. We zijn met z'n vieren. En ook allemaal werkzaam in de techniek. En dat is, dat is wel nodig om zoiets te kunnen bouwen. Het rijden met de tractor, dat doe jij? Dat klopt. Ik ben chauffeur, ja. En goed, dat is een speciale ervaring. Het vraagt ook nogal wat ervaring om goed van start te kunnen gaan. Er zijn allerlei factoren belangrijk. Met name de baan en de banden. En de start is gewoon heel belangrijk. Je moet aan de start zoveel mogelijk snelheid opbouwen, zodat je eigenlijk op het eind zo ver mogelijk doorschiet, om het zo maar te zeggen. Dit jaar proberen Nederlands kampioen te worden. Het Nederlands kampioenschap is een serie wedstrijden van 10 wedstrijden door heel Nederland, waarvan 1 in Cadzand. Daar is niet specifiek één Nederlands kampioenschap, want dat telde die 10 wedstrijden. Dan is er een Europees kampioenschap in september en daar mogen de beste van ieder Europees land daar naartoe. Dus als je Nederlands kampioen bent, mag je sowieso naar de Europese kampioenschap. Jullie doen mee in Cadzand. Wat is er bijzonder aan het evenement in Cadzand voor jullie dan? Nou ja, dat is natuurlijk onze thuiswedstrijd, hier 8 kilometer vandaan. Dat is vrij uniek. We hebben natuurlijk een aantal jaren geen wedstrijd gehad in Cadzand. Dit jaar voor de tweede maal opnieuw, om het zo maar te zeggen, onder de nieuwe organisatie. En het is voor ons natuurlijk gewoon hartstikke leuk om aan het thuispubliek kunnen laten zien wat je kan. Isaac, we zijn ook wel benieuwd naar de start. Hoe beginnen jullie? Hoe beginnen we? We hebben natuurlijk een startaggregaat. Daarmee moeten we de motoren eerst op gang brengen. De motoren moeten eerst meegeholpen worden voordat ze uit zichzelf kunnen draaien. Dus we brengen ze op gang met een hydromotor. Die wordt aangedreven door een dieselmotor. En daarmee kunnen we eerst de compressor op toeren brengen voordat we er brandstof bij doen. En dan uiteindelijk loopt de motor van zichzelf en kan de startmotor losgekoppeld worden. Een bijzondere hobby, dat heeft Isaac en zijn maten. En ze gaan naar Cadzand. Ik vertrek alvast. De groeten.